Financieel expert Adine Faber van Kollemersveeg had de Frieske Vrouw in de Media Award won. Faber is oprichtster van verschillende platforms om yield te besparen. De lovende woorden van de jury binnen nog net heel bij haar indaald. De impact van de activiteiten van Faber is zonder twijfel groot en de wegen die zij hiervoor kiest zijn laagdrempelig. Dat zijn bijzondere woorden om te horen, denk ik, of niet? Ja, behoorlijk, ja. Ik was er ook echt even stil van. Ik ben normaal niet zo uitbundig en zo, maar ik ben vandaag al de hele dag aan het springen. En ik heb gewoon zere kaken ervan, dus je kan het geloof ik wel zien. De Vrouw in de Media Award is bedoeld om vrouwelijke experts en rolmodellen aan te moedigen om vaker zichtbaar te wezen in de media. Faber wordt door de jury prijzen om haar ambitie om vrouwen financieel onafhankelijk te maken. Het gaat voor mij heel erg om financiële bewustzijn creëren. En niet alleen dat je weet wat je met geld kunt, maar dat je ook de praktische handvatten krijgt om dat te doen. Het gaat van beleggen tot sparen, tot huishoudboekjes, tot meer verdienen, noem het allemaal maar op. En dan later is nog de Money Mind Academy bijgekomen. En dat is eigenlijk hetzelfde soort, maar veel meer gericht op ondernemers. Op 6 februari is de landelijke verkiezing van de Vrouw in de Media Award. Dan neemt Faber het op tussen alle provinciale winners. Maar Faber is nu al grutsk op haar prestatie. Zij woont in Friesland van 12 oren nomineren. Volle meer als in andere provincies. Ja, Limburg had er bijvoorbeeld 4, Zeeland had er 4. Maar goed, dat betekent wel dat er natuurlijk vanuit Friesland heel veel vrouwen zijn die wel gezien worden als rolmodel. Dus ik vond het ook eigenlijk wel weer heel mooi.